Vaseline. Ja, nee, dat komt natuurlijk omdat het... Wat is nou Vaseline? Dan zie je toch weer helemaal van de mat als je dacht. Ja, nee, toch weer het trouwenslusobject. Nou, zo, hoe lukt het u ook nog alleen? Ja, bedoel het, omdat het buiten is voor. Wat wil je dat weer opzien, ja? Ja, nee, ik neem niet kwalijk wat ik zeg, maar ik bedoel... Ah, u nou toch op met die onzin. Hè? Zolang het niet gaat over de snee, die ik erin heb gemaakt tijdens de operatie, is er niks dubbels in de zaak. Zeg maar, je toch over, hè? Moet ik mij enorm haasten, en jij ook.